Rankman. Vandaag zijn we weer met een nieuwe video. Minecraft Lucky Block. Allee, Lucky Island is, maar ik noem het altijd Lucky Block. Ik speel het heel graag. Kijk, ik ben Captain America. Ik speel het heel graag, dus ja. Team of solo. Solo, hè. Team duurt lang. Ik vind Summer wel leuk, man. Zeker niet nog nooit opgespeeld, hoor. Nou, waar je misschien best. Oké, dat was niet zo slim. Boeien. Smart games. Ja, blokjes. Ja, een pickaxe om de blokjes weg te doen. Oh, TNT wood. I like. Oké, hier is er niets meer. Please. Lucky block, oké, ik kan blaze. Wat? Waar is dat? Oh nee, zeg niet dat hij de blaze is. Kan een blaze vliegen? Nee, dat meende niet. Ja, sorry, maar ik wist niet dat een blaze kan vliegen. Ik heb echt super slecht stuk. Nee, de vorige keer had ik een ender pearl en dan ging ik zo naar het vuilnik eiland. Nu heb ik een pickaxe. Ja, lucky block. Dragon breed. Oh, this is the one that I like. And the one I like. Niet the one, but the ones. Daar zit een blaze voor die mensen te pesten. Ja, mijn blaze is gelukkig wel weg. Nee, sorry, maar ik ben zo'n persoon die het soms niet vertelt. Bij mij moet het safe zijn of niet. Ja, ik heb een diamond block. Niet iedereen moet weten dat ik hier in de eiland zit.
ik moet zeggen, ik heb eigenlijk echt nog nooit zo goed gespeeld. Dat ik al nu als eerste dood was. Kan ik niet als eerste? Dus dat betekent dat er nog iemand is. Ik zit toch in het midden. Oh nee. Een blok zeg ik. En hier zie ik precies niet direct lucky blocks, maar misschien boven! Er is nog iemand op het eiland. Ja! Wat? Ah, ik dacht dat hij dood was. Met de TNT. Ik dacht niet alleen, ik hoopte het ook. Is het midden of niet? We zijn nu al hier op iemand anders zijn eiland, zit daar niet in het midden. Staat het midden of... Ah nee, maar er is geen midden. Pam pam pam! Oh, maar nee, dat meen je niet, er is geen midden. Nou, de gast hier heeft al alles geroofd. Joehoe! Het is leuk als je het een beetje kent. Leuk. Daar is een eiland dat precies nog niet is geroofd. Dus hier pakken we zoveel mogelijk blokken. Ik had beter in het begin de kit blokken gepakt. Daar ben ik nu zoveel mee. Maar ja, wie wist het ook te weinig. Jullie denken misschien nu van Halloween, dat is toch totaal niet ver. Maar geloof me, voor mij wel. En ik ga via de grond gaan. Niet omdat het safer is, omdat dit ding eigenlijk totaal niet safer is, maar omdat deze weg veel korter is. Die blokken kost ik veel hakken. Dat gaat gemakkelijk en het zijn goede blokken. Wow, jongens, straks is het waarschijnlijk een bruist einde. Dat is omdat ik dacht eigenlijk echt dat het erop ging passen, maar precies niet. Oh, dat is de eerste keer. Wow, ja, jongens, ik zei het nu al, straks, ja. Ik ga die spotje winnen, denk ik. Hoop ik. Maar ja, dat is wel wacht. Keep watching our videos, we are Flunky Monk. Flunky Monk is out.